En dit is mijn handelwad. Dat wijntje. Dat is gewoon een smetswijntje. En je knapt het dan ik nog even op? Nou, dit probeer ik weer in de beurs te krijgen. Je probeert ik een paar centen van te krijgen. Ja, van dit karken. Daar wil ik een heel iets pipo-wijntje van bouwen. Een 1 persoons. En dan maak ik mijn trekkerke ervoor. En dan kunnen we mooi een keer, ja, zie je, dat kunnen we gewoon niet zitten. Dan kunnen we er mooi een keer met de visje volgende december. Daar stelt je mij met een pipo-wijntje. Ja, als je dan kijkers even droeg zitten. En als je waardig bent, dan kan je even lezen. Dat wat nou een dingetje voor hebt. Ja, ik ben al je plannen. Ik had dit een hele grote plan, maar dat hindert niks. En wist ik uitviert? Ja, sommigen wel. Maar er ben ik wel dingen die de helder kleren en dan gaat het weer voort. Ja. Want dan kun je het weer verkeerd in. Dan kan ik het weer verkeerd, ja. Zie je, dan ga ik een heel mooi project. Aha. Het Zimmerhuisje. Maar zie je, dit wordt naast een noffelijk hakje, dat kan je wel begrijpen natuurlijk. Dan mag ze zien hebben. Het is net al jongen. Kun je mooi naar dan wat staaiers zien. Net al wat meer maar wijntje. En het kacheltje dan even noemen. Dan heb je dan een machtig plakje, net. Maar ben je wel wat een zitter of meer een doener? Nou, ik ben meer een doener. Maar als ik een keer zit, dan mag ik graag even zitten. En vooral zaterdagmiddags. En dan we zitten we eens bij mijn zwagers. En we zitten hier eens bij mijn hak. Oh, dat is prachtig mooi. Dat is het mooiste wat er is. Ja. Zie, dit is echt een mooi dingetje. Dit is een heel geef oud Miedema-wijntje. Daar zit de eerste bodem in. Het is net leeuw, hoe mooi geef. Dit is goed gepast worden op dit dingetje. Dit zijn net van de roege boer geweest. Maar de handel zit jou wel in bloed, hè? Ja. Maar dat is echt van uw heid eigenlijk. Uw heid die handelen wat in geiten en skiën en zoks. Ik ben meer van deren geworden. Dit vind ik mooi, die derenhandel. Dit is zo'n watertankje. Dan had ik laatst niet twijfeld dat hij de kaart. Nou, ik vind het een prachtig mooi dingetje. Maar zit er nou nog wat handel in? Jawel, die wil ik samen weer kwijt. Oh ja? Ja, die wil ik samen weer kwijt. Maar hij stiet je auto nog? Ja, maar die man zei, dan eigenlijk mee met lietse trekker op een zaterdagmiddag. Hij zei, dan kunnen we dan ook even een beetje bedrinken, zei hij dan. Ja, dat is, ja. En nou, dat wordt wel een gezellige middag, dat weet ik nou al. Ja. Maar dat mag ik raden, want je hoort iets erom schadelijk. Dit is op het enige wat ik ga. Vertellen ze er dan echt nog wat bij? Of, Ja, maar zie je, dat gaat net droeg. Maar zie, ik ken er mooi een pakje check van keerpje en ik ken er een keertje bier van keerpje. En dat vind ik mooi. Ja. En de visboer komt, daar kan ik er mooi van betalen. En dat vind ik gewoon machtig. En ik haal dit een paar centen in de boes, had ik wat keerpje wil. Dat vind ik mooi. Dat vind ik gewoon, ja. Maar je wordt er net rijk van. Nee. Maar dat koeren, dat zou mooi wezen. Ja. En wat vindt jouw vrouw ervan? Nou, die had er wel eens moeite mee, maar die is op het heden heel rustig. Ik weet niet hoe dat kan, maar ze zei van een week. Hast u je nog meer rommeldel zetten op dat heer? Kom maar, dat wie toch roemer, zei ze. Wat hij er was mooi boeten hangen. Dat dacht ik. Ja, hier prutsen wat om. Dat is mijn eigen trekker. Kijk, deze. Mijn vergezondje. Wat een machtig denkje. Dit is net de kip? Oh, dat weet ik niet. Eigenlijk ga ik in Blauwen goed. Ja, zie je, dat lietse witte radiootje wat daarop staat. Dat radiootje had ik al 40 hier. Word ik niet kwijt. Nee? Nee, nooit een keer. Die hoor ik. Had je nou een goede prijs voor die radio krijgen kennen? Nee, dit hoor ik. €1000? Oh, dat is nou wordt het al gevaarlijk. Nee, maar dat kreeg ik toch net. Weet ik nou wel. Maar best wel wat een christman of? Nee, helemaal niks. Nee, helemaal niks. Het hoeft voor mij niet. Ja, ik vind het mooi die mensen even komen. En ik vind het even wat eten en wat drinken en prachtig mooi. Maar ik ben blij dat we de oren weer wat ompielen kunnen en zijn. Ja, dat vind ik volle mooi. Ja, je eigen ding wat doen. Ja, dat ga ik leren.
Hak. Hakkie. Kringen. Nou, dan doen we hier ding. Maar al niet in deze bank, hè? Nee, houd al even in jou. Oh ja, joh. En papier in je, dan wist dat ik wel. Kan nog heel lang woordje worden. Oké. Dan ga ik nog even. Goedemorgen. Wat heeft voor goed allemaal hierbij die? Al die even verbouwen. We zijn een boel aan het verbouwen. Dus? Ja, dus even mooi net zien worden. Ja. Want dat wie neder? Ja, dat kunnen we zien. Dat ben wel nederig, ja. Ja. Wat wist aan het verbouwen? De keuken. De keuken. Ja. Dus best wel wat een handige man. Ja. Ja, ik ben vanmorgen sauna worden we al aan de gang. Ja, dat moet even gebeuren, hè. Je moet het daar je meenemen. Maar heb je hem op dit site de hele keuken eruit? Of, Ja, nu is alles eruit. Ja, Het is helemaal keel nou. ja. En hoe is je hem nou? Even een beetje Chinees, hè. Ja. Ja. Ik moet het stil aan, want er wordt gewoon een beetje stil van. Maar dat mag ik net tegen.